Dat stik bij Hans de Haas worden uitgekerfd in een stuk ijzer. Hij vond het zo'n mooi gedicht en zei dat we ook je voor bij de dik hebben. Dus je hebt het misschien nog net lezen, maar maar daar is binnen. Het is de oude hervormde pastorie. Daar stiet het voor. Ik heb maken voor het jaar 2000 waren we vregen, een soort dichters, om wat te maken zien, wat je denken over het jaar 2000, het nieuwe millennium. En toen dacht ik, nou, ik hoop alleen nog maar. Hopen dat er nog soerstaan bloeien en in de sletswal theeblommen. En dat wij ze nog zo nemen. Dat mosken onder het dakpan brieren kennen. Haar jongen voor je in de bjennen. Skriezen net voortmeent. Tjerken net verwaarden worden. Dat wij de heenste blommen al uw jaren prijzen. Om haar zwierte rook. Haar iere bloei. Haar zweverige siert. Dat dagen licht en lucht. En nachten weggewoond zuster binnen. Van igels, oelen, lietsmichie wordt en mensen binnen.